Frieske film en die zal jong primeurd worden, om het maar eens heel goed en gay Friesk uit te drukken. Verantwoordelijk daarvoor, in ieder geval de hoorstichter daarvan is Jouke. En Jouke Droogsma, de best dominee. Ja, ik ben ook een predikant, ja, inderdaad. Muzikant. Muzikant. Creatief brein, kijk die haast wel. Ja, dat is misschien wel. Ja. En hoe komt het bij een film? Want is dit, we doorgaan het verhaal van de film even, maar eerst nog even de oorlering. Hoe best er bij een film kwam? Nou, films maak ik alles wat clipjes van onze band en dat soort dingen. En door Welke band is dat? Changed, gospel rockband. Ja. Daar is Anouk ik de zangeres van. Ja. En, maar op een gegeven moment bezocht ik eens een keer een reenactment festival. Weet wel, mensen die zich in de middeleeuwen verklaren al jaren. Ik denk, hey, dit is wel maf. En dan had ik er een nummer uitgeschreven. En vanuit uit dat nummer kwam ik weer wat oren meisjes in. En die vonden dat eigenlijk wel een heel goed idee om daar een wat grotere film van te maken. En zo is die film Karka ontstaan. Ja, een heel verhaal zit er omheen intussen. We hadden toch redelijk professionele filmers. Mensen die er verstand van hadden bij belutsen. Acteurs. Hoe groot in de groep uiteindelijk wordt best u deze film mee maken hast? Nou, ongeveer een dikke 30 mensen. Ja. Ongelooflijk. Ja. en hoe per ongeluk wat zien horen of had ik nog botziekje maar om bepaalde disciplines mee te krijgen? Nou ja, als je daar had geen ervaring bijvoorbeeld met hinders, maar dan doe ik hinders mee. Nou ja, dan gebeuren er al gekke dingen met hinders, want die kennen het luisteren. Nee. In ieder geval net aan mij. Even kwart, het verhaal. De titel neemt leven, Karka. Nou, vertel het zelf maar even. De naam van de film is eigenlijk weer op een mooie manier ontstaan eigenlijk. Hè? Ja, Johanneke Dijkstra, die u zijn helper adviseerd had. Dat is echt een professioneel hulpfilm. Professioneel speelt zelfs ik naar mij in de film. Dat is wel leuk. Maar die bellen me op een gegeven moment op. Ze zei, ik ga een prachtige titel voor de film. Ik denk aan Kafka en aan Karma. En dat plak ik samen. En dan wordt het Karka. Ja. Dus... ja. En dat slaat een beetje op het verhaal wat je vertellen wil. Ja, want in principe gaat het over mensen die al jaar uit de normale maatschappij raken binnen in de middeleeuwen. En die vormen samen maalkor een groep in het bos en die moeten daar schijnt overleven. Wat mij al jaar problemen natuurlijk te mensen krijgen. En dan op een gegeven moment dan krijgen ze een uitwaai en dan gaan ze op waai naar Karka. Ja. Nou, daar gaat het eigenlijk om. Is het typisch een Friesk verhaal? Of kun je het bij wijze van spreken in Schotland plaatsen of in Baskeland? Ja, zo is het doorplaatsen. Ja. Of wil je in Friesland opname, neem ik op? Bijna helemaal in Friesland opname. Ben je de grens nog west? In scène. Nee, net in Grijsland. Ja. Maar in speel je ook Grijsland als mij. Okay. Maar in scène hebben we in Wilhelmina ooit opname omdat er een prachtig oud dorp is. Een prehistorisch dorp. Waar we opnemen mochten. Ja. Verhaal, joh. Ja, prachtig. Ja. En nou, doe hartstikke gitaar en Anouk mijn naam. Ja. Maar dat betekent dus alle muziek maken has bijvoorbeeld of maar deels? Ja, onder de film is alle muziek heb ik daarbij maken. Oors maar al je ruggen betalen. Ja. En de aanleiding wie eigenlijk een nummer wat ik na dat reenactment festival waar ik door wist ben, Schraunha. En dat willen we nog even zongen eigenlijk. Ja, dat kan wel. Daar ben ik helemaal voor. Oh nee, hoi. Jazeker. Dus ook nog wat in de film? Hast nog een rol of zo? Nee, in de film had ik geen rol. Met een mooie blonde dame, met zien. Ja, mooie jurk, dat past wel. Maar, ja, dat hier past, maar dan net mij. Nee, dat is maar de titeltracks. Ik hou het beetje jong. Ja, nou prima. Dat kist ik hartstikke goed. We praten straks verder over de film. En voor de mensen die de beeld behouden, wil ik snel anders even wat fragmenten zien. Ik vergeet me gewoon, hoe heet het nummer wat je hem nu aangeeft? Dreams of Tomorrow. Oké, hartstikke mooi. Live in Noorderwien. She's wandering around in the fields of summer, protecting herself with a courage, with bow and arrow. She's walking on bare feet while she's hunting for food. She's hiding deep in the woods, she is searching for a safe place to spend the night, dreaming the dreams of tomorrow. She fights her weakness with a sword of persistence. She builds a sureness on a vision of hope. She carries on because she believes in the prophecy of the seer. She's a strong woman, dreaming the dreams of tomorrow. She believes in the dreams of
tomorrow. She's freshening herself up by the water of a lake, singing all the hymns, riding around on a horseback. She's trying to forget the dark scars from the past, avoiding the threats, still wandering around. Warming up by the fire, she's dreaming the dreams of tomorrow. She fights her weakness with a sword of persistence. She builds assurance on a vision of hope. She carries on because she believes in the prophecy of the seer. She's a strong woman, dreaming the dreams of tomorrow. She believes in the dreams of tomorrow. In the dark of the night, she fears the ghost hiding in the trees. She prays to the God someone told her it would help. She keeps the faith by staring into the flames. She touches the cross hanging around her neck. I'm telling her the dreams of tomorrow. She fights her weakness with a sword of persistence. She builds assurance on a vision of hope. She carries on because she believes in the prophecy of the seer. She's a strong woman, dreaming the dreams of tomorrow. She believes in the dreams of tomorrow. She believes in the dreams of tomorrow. Noor uit de film De Skarka. Straks door ze nog een nummer trouwens in deze aflevering van Noorwin live. En we zullen het verhaal ik nog even doen met twee acteurs uit de film. Olga en Dirk, als ik het goed zeg. Ja, klopt. Ja. Mag ik even goed zeggen, du speelt Elbrich, hè? Ja, dat klopt helemaal. Ja. En wat hoort die rol van daarin? Ja, het ging eigenlijk over een sterke vrouw van vroeger in de middeleeuwen. En die moet zien te overleven in de bossen. Ja. Dus, en net Linneley ook, hè? Ik geloof dat het... Nee. Er verzamelen zich steeds meer personen om haar heen. Die bijvoorbeeld verstoten zijn of gevlucht. En ja, dat is toch een strijd. Ja. Nou, is dit Dirk, wat in die rol? Ja, ik speel eigenlijk een slechte ridder. Er komen een heel hoop slechte ridders in voor ook. Heel slechte mannen vooral. Hè? Ja. Zij maar er dan weer op een run. Ja, daarom. En die vrouwen die moeten dan weer redden. En die, uiteindelijk dan loopt dat natuurlijk weer niet goed af, hè, voor de slechte mannen. Dus dat is een beetje het verhaal. En, ik heb zwaardgevechtingen en dat soort dingen. Ja, dat is stoer. Want ik heb wat beelden zien en wat foto's. Het ziet er heel stoer en tof uit. De missie, jongen. Dat is al iets wat hij heel goed boeit? Of door dit project misschien? Nou, het is niet zozeer dat het nou heel erg boeit. Het is natuurlijk een heel interessant onderwerp. Ja. Maar het is vooral dat ik zelf met een boek bezig was. En het boek hebben we geschreven samen met nog een kameraad van mij. En dat gaat ook over de middeleeuwen. En daar hadden we eigenlijk al kleding van gemaakt. Omdat we ook zelf de trailer van gemaakt hadden van het boek. En toen... ik doe meer met films. Ik doe meer figureren en soms wat kleine acteerklusjes. En via Anna, de vrouw van Jouke, die
die tipte mij op deze film. En ik zei, nou, misschien is er nog een rolletje voor mij. En mijn dochter die vindt het ook leuk. Dus zei ze, nou, een rolletje voor mij en mijn dochter. Nou, Jouke zei, dan schrijf me er wat moois in. Nou, en toen zo rolde ik erin met deze rol als slechte ridder. En mijn dochter die speelt dan een meisje die ik ontvoer. Ja. En tijdens die ontvoering dan komt er een gevecht natuurlijk. En dat loopt niet zo goed af. Wat een verhaal, jongen. Hoe bent u erbij belutsen? Ja, ik ken ook de vrouw van Jouke goed. En het was eigenlijk niet de bedoeling dat ik in de film zou spelen. Okay. Maar ik ging eigenlijk iemand vervangen. En zo kwam ik erin terecht. Wat, als we acteren, vaar? Helemaal niet. Helemaal niet? Nee, helemaal niks. Oh, dat nemen ze een natural talent, toch? Nou, dat zullen we afwachten. Maar, is de film een pro de tekst of juist heel pro de actie? Dat zei jij, er komen ridders en je moet op een vlucht eigenlijk. Dus ik kan me voorstellen dat het heel bot on the run is en wegwezen. Ook, maar ook best wel veel tekst nog. Ja. Wie dreig of net? Nee. Het ging allemaal vlot, vond ik. Ja. Ja. En de missie, jongen, interesseert je dat ik persoonlijk? Of echt misschien via het project? Dat denk, hey. Ja, het project zeker. Ja. Maar daarvoor stiekem niet helemaal. Nee, maar het is wel in namelijk, hè, de missie, jongen. Complete festivals, overal, just mensen die zich verklaren in die tijd. Ja, klopt. En mijn paard, die doet mee. Ja. En dat maakt het toch ook wel erg leuk, hoor. Om dat dan terug te zien. Hoe heet het? Veros. Okay, en wat voor soort hinder is het? Het is een Andalusiër, een Spaanse. Je zit in de missie, jongen. Wist het al? Vast. Ja, maar. Ja. Hey, maar hoe zit het? Want je mag natuurlijk een locatie sketten. Moest het vaak oren weer dreig binnen het lange dagen geweest? Vond ik niet. Jouke had het vaak wel goed voor elkaar, van tevoren het goed besproken. Dus ik vond het wel vlot gaan. Ja. Die ervaring heb ik mee? Ja, het ging heel snel. Ja, want ik heb natuurlijk al meer in de film dingetjes gedaan. En dat duurde vaak heel lang en dan moet het heel vaak over. Ja, ik moest een 3 seconden mij doen, want het had me een dij kosten. Ja, dat klopt. Dat kost je een dag. Dat is figurant. Ja, dat is figurant wezen, ja. En hier ging het vrij snel aan. Een halve dagje, een paar uurtjes, dan was je vaak wel klaar. Maar bijzonder project, jongens. Alle vrijwilligers, het is pure liefhebberij eigenlijk, hè? Ja, klopt. Ja. En hij is het alweer om, jongen? Niet helemaal. Oh. Ik ben heel benieuwd naar vanavond. Ja, hè? Ja, het is een beetje een besloten groep, jongen, eerst nog. Ja, klopt. Ja. En dan, maar... Nee, volgens mij. Ik geloof erin dat het goed is geworden. Ja, volgens mij. Dirk van Dijk hetzelfde. Ik toch nog wel gespannen als die zelf weer omschift op dat grote witte doek of niet? Ja, dat is altijd spannend. Ik ben altijd kritisch op mezelf, maar het was niet zo heel veel. Ik bedoel, Olga staat er natuurlijk een hele tijd op. Ik ben... Echt de hoofdrol. Ja, daarom. Ik ben maar even, dus... Ja, ik ben wel benieuwd. Ik ben heel benieuwd hoe het met de film komt. Leuk dat we er weer in, dankjewel. Straks, na het trein, krijgen we nog een nummer van het muzikale duo. Maar jou kan nog even kwart mij data. Vrijwilligers, een enorm project, 30 mensen en een complete film van 24 minuten nu de groen stampen. Dat jou niet te doen aan. Ja, nou ja, hoe lang ben je mee bezig geweest? Ja, zo'n project rent een beetje te gaan. Ja. Dat zeg maar. Begint mij als een grapje, hè? Ja, nou, net helemaal als een grap, maar we gingen net bereiken dat het echt langer als een uren wordt. Zo. We zijn voor de vakantie begonnen. Dus 2000 in juni ben de eerste opnames geweest. Dat valt me nog taal, want het ben vaak projecten dat je door jaren, hè? Ja. Scheelt het dat de component yield net echt onwijzig weer? Ja, dat scheelt al. Dus de hoest minder grut, de was dat zo goed mogelijk doen. Maar dan had gewoon net dezelfde mogelijkheden als bijvoorbeeld de Redbad, dan praat om miljoenen. Ja. Wij gingen gewoon niks. Nee. Dus het is gewoon behelpen. Nou, ik heb het beeldje doen. Ik zit er fantastisch uit, mag ik zeggen. We praten straks nog even verder naar de break. En dan krijg ik nog een nummer van hem bij. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, oké. Fantastisch voor je die hebben. Maar de film. Jongens, onofficieel, dus net voor het publiek nog heel leuk. Nee, en dat hebben we op 8 februari in Stiensgeer. Oh, Stiensgeer. Ja. En letterlijk, we hebben het er nog vertoond? 8 maart in Westergeest. En in ieder geval ik op het Imaginarium Festival. Daar past het heel erg. Ja, daar past het precies. Ja. Straks meer nog over de film De Karka. Brengt u nog een keer bij de film. Daar hebben we even alleen het verhaal van Jern Karka dus. En al hier een beetje onder liering. Ben je een beetje de baas van de film, Jouke, of niet? Nou, hij valt slecht uit. Dat komt net bord oer. Maar Wollingen had niet letterlijk en figuurlijk de regie had hoe zo'n hele productie, of niet? Ja, daar moest er wel boot bij wezen, want anders dan rennen je dingen uit de kloof. Nou ja, maar mensen met op tijd komen, als ze matten komen, dan moest de goede mensen op een plak krijgen. Ja, dat valt net altijd mij, hè, want het is... Zeker mijn vrijwilligers natuurlijk. Iedereen had wat. Hè? En dat juist in deze tijd echt dat mensen het verschrikkelijk droog houden. Altijd droog. Het is heel moeilijk om dingen te plannen. Dus we gaan wel eens een gebruik maken van figuranten bijvoorbeeld. Ja. Even horen, want je hebt een heel soort locaties broekt. Has je zelf opzocht of hier sterk erin voor? Ja, sommige mensen jouw advies. Hè? Dus op een gegeven moment gingen we bij Sjebrande Hoes en dan zijn je moesten ze even bij het Kleestermuseum van Kleerkamp zijn. Daar zijn ze maar in Jannem. In het Sjerkenmuseum. Nou, dat is een geweldige locatie. Dus daar gaan we een prachtige shooting maken in. Dus het is echt een hele geslaagde scène worden, omdat het een prachtige uitstraling had. Ja. Hoe vaak is de eindversie al zo?
Ik ga maar een stuk of 6 een keer zien. En, wat hield het beter? Nou, Lijkt me zakgek om die eigen product. En vooral dat het clear is. ja. Nou, als je de beslist hem heel sterk, als ik nog weer aanpassingen die worden moeten. Dus dan nog wordt er nog weer aanpast. Eigenlijk begin deze week nog. Ja. Komt die op internet of is het toch vooral eerst was het al zijdens de... Ja, eerst een beetje zien van Kim hem voortzetten. Er zijn een aantal plakken die we hem voortzetten. En mensen die hem gewoon draaien willen. Het is een gratis film in principe. Dus mensen die zeggen van, dat lijkt dus leuk. En we gaan culturele media of jong bel je rustig, dan ken het al leer. Is het Friestalig, Nederlandstalig, Engelstalig? Heel Fries en heel Nederlands. Nou, ik praat een beetje Nederlands wel. Ja. Op zijn met Hieuws? Nee. Zo geen idee hoe ze dan praten trouwens. Nou goed, hartstikke mooi. Karka gaat jong in première, maar dat is voor besloten publiek, om het er helemaal zo te drukken. Even de echte première van het Grudde publiek nog een keer. Ja, 18 februari, Stiensgeer. En daarna misschien een oerl in de provincie nog te zien. En dan zijn we Jouke Droogsma op Ziekje op internet of zo. Op Facebook is het me altijd vinden. Ja. Ja. Als je hem in je dorpshoes wil of wat dan ook, dan kun je altijd even een mail sturen. Goed, Anouk zit er weer klaar voor. Wat is het nummer wat je nu hangt? Op een dag. Ik get ook gewoon lekker bijeenwezen en lekker badje en... Ben wij nog nooit meer stappen los? Nee, wij niet. Nee, absoluut niet. Live in Noorderwin! Ik zag het groene veld in de simmerzinnen. De meid die het om die hinnen, maak het is ableerd en door wil springen en wil een meidje. En doe is nog jong, dus doe je springen zo vaak als zomaar worst. Maar op een dag is volksen en is de jeugd voorbij. Maar ik hoop je net als het overhoorst, maar wat van mij niet dan ek. Ik hoop je net als het overhoorst, mijn leven ben. Staat das net meer wat je kist als een ben. Maar op een dag is het volksen en is de jeugd voorbij. Tudu, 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 de band die potje voeten op de stritten. En famkes kriemen voet op ziek naar harmen. Het is een band spultje, zonder kwere bedoeling. Wat zo het mooi was, dat volwassenen zagen. Spultje, speel je koenen. Maar ik hoop je net als het overhoorst, op wat van mij niet dan echt. Ik hoop je net als het overhoorst, mijn leven ben. Staat das net meer wat je kist als een ben. Maar op een dag weer zo volwassen en is de jeugd voorbij. Tudu, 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 tudu. Ik hoop je net als het overhoorst. Tudu, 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 tudu. Jouke Droogsma en Anouk. Bij de zongen ze een nummer dat dus in die Friese film toezet. En jong dus de première voor ingewijden. En dan nogmaals Jouke, even een reclame. De 18e, wat wie het ook weer? Ja, daar had een mooie affiche hier er nog bij. Kun ik even zien. Voor de mensen die het beeld beha. En voor de radio lees ik hem gewoon even voor. Prachtig mooie affiche maken trouwens. De mythe van Elbrich Production. Jouke Droogsma. Lekker eigenwijs, hè? Ja, dat klinkt heel eigenlijk. Mooi, hè? Maar 18 februari, hè? Stiensgeest. Stiensgeest. En 18 maart, Westergeest. We horen hem in de agenda. Hartstikke mooi. Dankjewel. Succes.